Jana. Sous cette assemblée réunie en prière, souffle Esprit de Dieu. Répands ton onction et répands ta lumière. Souffle Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, yeah. consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, révélateur. alléluia. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, yeah. consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, révélateur. alléluia, Une nouvelle vague qui alléluia. nous conduit vers le ciel. Souffle Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit rend-nous toujours vainqueurs. Souffle Esprit de Dieu. Dans tous nos combats et dans toutes nos détresses. Esprit de Dieu. Et pour armer, pour consoler nos faibles cœurs. Souffle Esprit de Dieu. Verse en nous toujours tes grâces et tes richesses. Souffle Esprit de Dieu. Chantons Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, révélateur. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle Esprit de Dieu. chantons Saint-Esprit, Saint-Esprit, consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, révélateur. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle Esprit de Dieu. Saint-Esprit, esprit de feu, de clarté. Souffle Esprit de Dieu. Nous voulons marcher dans la victoire et sans crainte. Esprit de Dieu. Sur un chemin de vérité, de sainteté. Esprit de Dieu. Conduis-nous au Père, là-haut dans la cité sainte. Esprit de Dieu. Crions Saint-Esprit. Valentine ya lelo. Amen. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Alors nous passons directement à la parole Nabiso Yalelo. We gaan meteen door het woord naar Et de nous toyebi thème Nabiso ezali la génération de David. Onze thema is de generatie van David. Et aujourd'hui nous sommes dans notre 6e partie de cette prédication. En vandaag zijn wij op het 6e deel van deze Et comme le preek. temps ne me permet pas que na répéter Onyon Seleki, En gezien de tijd kan ik niet alles herhalen. Oya de vorige Lebiata keer. là, il peut aller dans notre site Maar qui als je est het alsnog wilt luisteren, kan je het op de website van YouTube nog nos website qui est www.ard.net. Yeah. Amen. Amen. Alors là, tu peux trouver tous les messages. Daar kan je alle Dernière berichten fois, j'ai vinden. parlé de la vision. Laatste keer sprak ik over de visie. Et j'ai dit que nous, en tant qu'Imutu, En ik zei als een mens,
Ce que vous allez na vision te de là où tu vas aller. Als je geen visioen hebt van waar je naartoe gaat, Et moyen peut atteindre cette bite ezalité na zal kati je na ook vie na die yo. doel niet kunnen bereiken in jouw leven. Lorsque David voyait Goliath, Toen David Goliath zag, et albandaki komona au derrière ya Goliath. zag hij wat achter de Goliath Malgré zat. bazomona yaza molai, Al was de Goliath zo malgré groot bazomona yaza très fort, en al was de Goliath zo mais sterk, derrière cet homme qu'on croit qu'il est maar fort, achter die il Goliath, y a des failles. die grote Oyonga na koko was er iets profiter zwak, pe na betiye. waar je gebruik van kon maken om hem neer te halen. Alléluia. Halleluja. Alors c'est pour cela que nous aujourd'hui Daarvoor vandaag nous allons passer directement na troisième pierre, gaan wij naar de derde parce steen. que j'ai parlé de deux pierres déjà qui est déjà Want passé. ik heb al vorige keer Première gesproken over pierre twee c'était delen van de la pierre. stenen. De La eerste deel, deuxième pierre c'était quoi? de tweede steen was La vision. het visie. Et aujourd'hui nous allons parler de quelque chose que j'ai intitulé l'humilité. En vandaag ga ik spreken over de derde steen en dat is de nederigheid. Alléluia. Et troisième chose c'est l'humilité. De derde is de nederigheid. Moto akoki kotuna ngai eloko nini humilité ekoki koya kosala na kati ya bitumba to mpo na kolonga Goliath. Iemand kan je vragen wat kan als derde steen nederigheid bijdragen Quelle place elakisi ke overwinning no te brengen. humilité nde moto esalaki ke no David apporte victoire. En waar wordt er gesproken dat David nederig was om te kunnen overwinnen? Alléluia. Halleluja. Mais d'abord nalingi nalakisa yo eloko Allereerst wil ik moko je laten zien, à travers l'humilité. door nederigheid. Et c'est là où que non, parce qu'aujourd'hui j'aimerais parler de fruits de l'humilité. Ik zou graag willen spreken over de fruit van de nederigheid. Parce que il a fruit d'humilité. Want het fruit van Dès nederigheid qu'on compare à ce que David azalaki nango, kunnen wij vergelijken met wat David comme had. des pierres ezalaki force ya David, Als de pour que David stenen die hem de akolonga kracht Goliath. gaven om de Goliath neer te halen. Alléluia. Halleluja. Mais d'abord, avant de parler de fruits de Maar eer l'humilité, wij gaan spreken over de fruit nous van faisons la nederigheid, Katia Proverbe chapitre gaan 22. wij over naar Spreuken nummer 22. Proverbe chapitre 22. Spreuken 22. Tozotanga seulement le verset 4. Lezen wij alleen maar de vers 4. Yaza la Bible te, bapesa ye Bible ya nani? Oh, azolo ba néerlandais te. English. Okay. Kom maar hier zitten. Nee, blijf. Yes. Okay. Amen. Toza na nani, toza international. We zijn internationaal. Ok. Alors, toza na nani nyonso. Alors, tozo fungola na kati ya mukanda na proverbe. We openen het boek van Spreuken. Chapitre 22, verset 4. 22 vers 4. Ok. Tu peux lire ça pour nous? Ik lees in de wonderbaarlijke naam van Jezus. Spreuken Amen. 22 vers 4. De beloning voor nederigheid en eerbiedig ontzag voor de Here bestaat uit rijkdom, aanzien en uitzicht op het leven. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alors, en français, qu'est-ce qu'on dit? En wat is het in het Frans? Jésus au nom de Jésus. Amen, papa. Le fruit de l'humilité et de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. La Bible dit quelque chose de très important. De Bijbel zegt iets heel belangrijks. Nalingi nayebisa yo que Ik wil je vertellen Nzambe azali na posa te ya ke no okufa pauvre. dat God niet wil dat u in armoede sterft. Alléluia. Halleluja. Posa na Nzambe ezali te okufa De pauvre. wil van God is niet Oh, dat u in nakanisa eke armoede bato balingi sterft. bakoma barishi bakoloba amen. Ik dacht dat jullie rijk Halleluja. worden, maar mensen roepen. Parce que Bible elobi na De biso. Bijbel zegt ons, Biti ya Nzambe. het doel van God, Le plan merveilleux que Dieu het est pour perfecte toi. plan dat God voor u heeft, Ezali ya ke no is dat je okufa pauvreté. sterft en niet in armoede. Mais cette pauvreté, je parle, ce n'est pas kaka ya esprit Maar te. de rijkdom waar ik Je spreek, parle la pauvreté, même en richesse, ya matériel. is niet alleen maar in C'est spiritueel, pour cela proverbe azoloba. materiële dingen. Daarom wordt er gezegd, Proverbe alobi, les fruits de l'esprit. Proverbs zegt, Première chose que les fruits de l'esprit produit, c'est la crainte de l'éternel. en het eerste wat de
fruit van de Alléluia. nederigheid is C'est lui angst qui est, c'est-à-dire fruit d'humilité. On parle pas l'esprit d'esprit. nederigheid. Ik Est-ce zeg que tu niet veux van de comprendre geest encore? van de geest. Bible elobina biso les fruits de quoi? De fruit D'humilité. van Ya komikitisa ndenge tobengaka Dus na om je lingala. nederig te maken. Kozala humble. Fruit ya kozala humble. Première chose esalaka kobanga Nzambe. Het eerste wat ervoor zorgt is de angst Deuxième van God. chose ezali kokomisa yo En het riche. tweede wat het maakt is jouw Et rijkdom. troisième chose eza kopesa yo vie. En het derde is om jouw leven te schenken. Alléluia. Halleluja. Ça c'est le fruit de l'esprit. Dat is de C'est-à-dire, fruit van de geest. oyo kokoki koloba na ngai te que non, je suis humble. Dus je kan mij niet Si zeggen, tu n'as ik pas ben la crainte de nederig, Dieu, als jij niet et si tu n'as pas la richesse de en als Dieu jij en niet toi, de rijkdom van God hebt ou in jou, si tu vis pas comme Dieu veut que en l'autre ook als puisse jij niet vivre. leeft zoals God wil dat Parce je que leeft. l'humble, c'est lui Want qui est humble. nederigheid, als jij C'est die pour hebt, cela, la Bible dit que non, daarom zegt il de fait Bijbel, grâce aux hij doet humbles. glorie aan nederige Alléluia. mensen. Parce que si Halleluja. tu es humble, Als jij nederig tu as bent, quoi? La grâce de Dieu heb jij de glorie sur van toi. God over jou. Parce que tout ce que tu vas faire, Want alles wat jij zal doen, tu ne vas pas faire pour un zal homme. jij niet van de Mais anderen tu le doen fais parce que om je gezien te crains worden. l'Éternel. Maar jij doet het omdat C'est pour jij cela même lorsque David a s'approché à David, Daarom toen David naar de à Goliath Goliath, pardon, David étant va s'approcher à Goliath, toen David naar de Goliath ging, et que Azalaki humble. was hij nederig. Même lorsque on disait que non, Asa trop grand. Zelfs toen iedereen Mais zei, lui, oh, Goliath is zo groot. D'abord, Hij Atali na ging- Goliath. En dan kijkt Ayo naar de qui va le baya Goliath. Goliath. En hij hoorde de Goliath. Et aan. après, Abandi ko En répondre à toen travers pas ging Goliath. hij de Goliath Alléluia. antwoorden. Pourquoi Halleluja. alobi même na kati ya roi que En hij zei ook, le Dieu qui m'a donné, de God ça die c'est la mij crainte heeft de gegeven. l'Éternel. En dat toont al zijn nederigheid naar Pour God toe. dire aux gens qui étaient avec lui, Om tegen de Ce anderen n'est te pas zeggen moi die qui met va hem les waren, bagarrer. dat hij het niet Pour is que die Mungu Goliath aweze ging kuloa na vechten, mapesa maar nga. dat God het zal doen. mais ngai Hij die nazokende na glorie kombo na niet zal Nzambe. over zich krijgen. Alléluia. Alléluia. C'est-à-dire que ngai nakei, Dus met andere woorden, Pour le hij côté gaat Léman. om daar te mais celui qui staan. va combattre, Maar wie c'est voor hem celui gaat qui est derrière moi. vechten, is diegene die achter Yamwana hem alobi staat. alobi na Goliath. Daarom zegt hij tegen Goliath, Ce soir, deze avond Dieu va te livrer entre mes gaat mains. God jou mij in mijn Alobi handen teke leveren. ngana kokanga Hij na zei maboko niet na tegen nga. Goliath, ik ga jou in mijn Abandi handen d'abord, leveren. Dieu va Hij te begon livrer. eerst met God gaat jou C'est-à-dire que je leveren. suis venu, Dus met andere woorden, ik kom komona molai na ngai te. kijk niet naar hoe Ni groot mokuse na ngai te. kleinigheid is. Naza impressionné yo te. Ik wil jou niet Mais celui qui est à moi, maar hij il die est in mij plus is, hij impressionné is que Oyo veel groter Sani. dan wat jij bent. Yango alobi, En daarom zei c'est hij, cet homme-là qui va te Die donner entre man, mes mains. die is wat die mij Halleluja. jou aan mij gaat Parce que geven. d'abord, Want ten allereerste, le fruit de l'humilité de fruit van porte d'abord la nederigheid crainte de Dieu. brengt eerst respect en de angst voor C'est lui God. qui a la crainte de Dieu. Wie Ne God peut pas craindre les die bang problèmes is de voor Dieu. God, die zal niet bang zijn voor Parce wat que voor lorsqu'il situatie dan ook. compare son Dieu, Want als hij God et qu'il vergelijkt compare le met problème, zijn problemen, il dit mon Dieu est plus dan zal hij grand altijd que zeggen, ce mijn God is veel problème. groter dan die probleem. Yango alobi, Daarom zegt qui hij, est cet impuissant? wie is deze Alléluia. ja, die zich probeert groot voor te doen? Alléluia. Alléluia. Qui est cet impuissant? Wie is deze Qui injure l'éternel? grootdoenerij die Qui est en train d'injurier l'armée que l'éternel a die élevée? mijn God vernedert? C'est-à-dire que lui, il compare que Dus non, ten allereerste wat hij doet, l'armée d'Israël, c'était l'armée de l'éternel. dat de leger van God Pourquoi? de leger van Israël was. Parce Waarom? que j'ai la crainte, tu peux pas aller Hij is au-delà bang de voor Kofi God. Nzambe na En hij biso. gaat niet accepteren dat jij ons God gaat Alors parce que je vernederen. suis humble. Dus omdat wij Le fruit nederig de is nani ya kozala nani ya humilité en de nanga. fruit van Mais mijn donne la crainte nederigheid ya que tu zal peux pas mij de dépasser de angst se geven moquer voor de mon God. En Dieu. ik zal niet accepteren dat een ander mijn God C'est pour cela que vernedert. j'aime les musulmans. En daarom hou ik van Parce moslims. que nani ya komikitisa na Want bango, hun nederigheid ils ont la crainte de Mohamed. brengt automatisch de angst Touche voor toe. Mohammed. Je Touche kan toe. alles aanraken van Mais moslims. sauf Maar raak Mohammed, hun Mohammed, God niet Mohammed. aan Mohammed waar hun in Alléluia. geloven. Parce que nous craignons à Omdat cet wij homme-là. angst hebben. Hun angst C'est pour cela hebben le voor die proverbe man. dit, si tu as le fruit de l'esprit, Zegt, als la jij dus première angst hebt chose que tu van peux avoir en angst, tant que moine en het eerste Nzambe, wat jij zal c'est la crainte de ontvangen l'Éternel. is de angst voor God. Alléluia. Halleluja. C'est pour cela parce que Philippe a le En les daarom fruits de zegt l'esprit. Philippe,
De fruit van de geest. Et ce qui dit le fruit de l'esprit, c'est l'amour, et ainsi de De suite. geest van Ça, c'est le fruit de d'esprit. fruit van de geest Mais is liefde en humilité maar is appelé naar nederigheid fruit. is ook de fruit van Et ba fruit yango balobi van de ezaka geest. misato. En ze zeggen er zijn Crainte drie ya Nzambe. fruiten. Angst voor God. Tango ozoko craindre Nzambe, Wanneer jij God cette crainte porte la richesse na kati ya zal bina hij yo. jou de rijkdom Et brengen. cette richesse, En die tu vas rijkdom les vivre jusqu'à zal fin jij de leven tes tot jours. het einde van Ah, je dagen. Alléluia. C'est pour cela, Halleluja. lobby, il y a la Daarom crainte de zegt l'éternel, hij, er is de angst voor God, il y a la richesse. er is Et rijkdom la vie. en leven. C'est pour cela il dit, En daarom la zegt richesse hij, de l'éternel de ne rijkdom fait van suivre God. aucun chagrin. Pourquoi? Chagrin, c'est-à-dire douleur topasi. De rijkdom van God brengt geen enkele pijn. Ah, alléluia. Halleluja. Alléluia. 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 C'est pour cela, mes Daarom, bien-aimés, mijn geliefden, en parlant seulement de la crainte de en l'éternel, dan sprekende voor de angst ça van nous God, montre que David avait des fruits de l'esprit na openbaart kati ons na ye. dat David de fruit van de geest Et que heeft. cet fruit de l'esprit de Deze David, fruit van de geest in c'est ça David, qui a rendu David dat ce is wat qu'il est ervoor heeft devenu. gezorgd dat David vandaag is wat hij is. Maintenant, si je parle de deuxième En als ik chose, nu voor het tweede deel c'est spreek, la richesse. is de rijkdom. Nous trouvons la richesse na Wij kati ya vie ya vinden David. rijkdom in het leven van Oyebi ke David. bayebi biso que Salomon azali l'homme le plus riche. Weet je dat er ons is verteld dat Salomo de Mais rijkste man laisse-moi te is? dire Maar que laat mij jou vandaag zeggen l'homme le plus dat de riche de rijkste toutes les man hommes, van c'était alle David. mannen David was. Oh, Oh, alléluia. Alléluia. Nako choquer mutu ik ga maintenant. niet iemand choqueren. Parce que ce que Salomon avait, Want wat Salomo en lisant had, la Bible, j'ai compris quelque volgens de chose. Bijbel heb ik iets Que Salomon a vivre en dat na Salomon, kati ya patrimoine familial que David a atikelaki ye. Salomon heeft geleefd in het erfgedeelte wat David hem had achtergelaten. Alléluia. Halleluja. Est-ce que vous comprenez là? Begrijpen jullie dat? Peut-être vous comprendrez. Want misschien begrijp je dit niet. Alléluia. Alléluia. Peut-être vous comprendrez. Misschien begrijp je het niet. Lorsque Bible ezoloba na biso soki ofungoli na kati ya 2 Samuel chapitre 7, Samuel is open, 7 open. mpona ntan comme ezopusana Gezien de tijd van tokotanga yango te. gaan we dat niet Mais je lezen. préfère Maar ik heb liever mpona kopesa yo preuve om jou het bewijs te ya geven. que non ce que nzambe anani ce que je te dis c'est écrit dans la Wat Bible. ik jou vertel, ook in de tofungoli Bijbel na 1 staat. Chronique chapitre 22 verset 14 à 17. Open 1 Kronieken 22 à 7. 1 Chronique chapitre 22 1 Kronieken 22 verset 14 à 17. vers 14 à 17. Ya oyo atrouvé atangeli biso nano en attendant nanu mon interprète azoluka. Je lis au nom de Jésus. Amen. Voici par mes 1 efforts. Chronique chapitre 22. 1 Kronieken 14, 17. Oui. 1 Chronique ezali après soki olekeka baroi mpona bao bazoluka. 1 Chronique eza après des rois 1 oza na kati ya 1 Kronieken is Chronique. na 2 koningen. Ah. Verset 22 papa tanga na kombo na Yesu. Boek 22 vers 14 à 17. 14 à 17. 22 14 à 17. 22 14 à 17. Voici par mes efforts, j'ai préparé pour la maison de l'Éternel 100 000. Voici par quoi Par mes efforts. mes efforts. C'est-à-dire quoi? C'est na compte ya banque. Ya David. Abimisi mbongo. Pourquoi? Ok, continue papa. J'ai préparé pour la maison de l'Éternel 100 000 talents d'or, 100 000 talents d'or. Ma propre moyen. 1 million de talents d'argent Mhm. et une quantité de reins et de fer qui n'était pas possible de peser. Aha. Car il y en a en abondance, j'ai aussi préparé du bois et des pierres et tout en ajoutera encore. Mm. Tu as auprès de toi un grand nombre d'ouvriers, des tailleurs de pierre Mm. et des charpentiers et des hommes habillés dans tout espace d'ouvrage. Mm. L'or, l'argent, les reins et le fer sont sans nombre. Mm. Lève-toi et agis, et que l'Éternel soit avec toi.
David ordonna à tous les chefs d'Israël de venir en aide à Salomon son fils. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu comprends ce que passage est lobby? Hebben we begrepen wat het vers... Nazokende na ndenge malem. Oké, ik ga het even rustig uit. David a lobby, David zegt, voici par mes propres moyens. zie door mijn hard werken. J'ai préparé pour la maison de l'Éternel. C'est-à-dire na compte nanga. In mijn rekening Nakei na banque na bimisi des milliards et des heb ik milliards. duizenden en tonnen. À lobby, j'ai préparé de l'or. C'est-à-dire un homme qui était prêt de battre, yako battre nani, kotonganda kumoko ya or pour Nzambe. Heeft hij dat verborgen? Na ba propre moyen na ye. Door, C'est-à-dire que David était riche. met andere woorden, Alors, David we gaan gewoon hij het ook heeft determinen. tonnen van goud en zilver en ijzer en koper Tokoki gedaan. ko déterminer yango te. Parce que ato tongi ndako ekotikala kosila te. Parce que eza tellement en abondance. C'est-à-dire que David avait des biens. Dus David had zoveel goeds, Maintenant, zilver, tonnen van ijzer en koper. Ja. En al zou hij de hele tempel bouwen voor God, had hij nog meer dan genoeg over. Maintenant, lorsque tu lis la Bible, En wanneer je de Bijbel il dit leest, que non, Dieu avait béni Salomon. zegt de Bijbel dat God Et que Salomo had Que gezegd. ma richesse Salomon azalaki nango aucune personne akoki kozala nango. Salomo had geen enkel ander David a mens lobby, had kunnen hebben. ce que je te laisse En David zegt, wat je ezali en achterlaat abondance. als erfgedeel is Okoki meer dan kovivre nango meme tikino okoki je kan kokufa er leven tot het yango einde van je ekotikala leven. kosila En het zal te. nog niet Ce opraken. que moi je demande à Wat toi, ik dus aan jou mon vraag, fils Sinani Salomon, zoals mijn toi fais zoon quoi? Salomo, Agis. jij, Alléluia. Heer. Ce n'est pas les moyens qui te manquent. het is niet de Tu y mogelijkheid as die tout jou en abondance. voorkomt, want je hebt C'est-à-dire alles que in non, overvloed. quelque part, Dus het wil bozi zeggen ergens oyo Salomo aza nango rijkdom die eza bozi oyo papa asala nini atikelaka ye. Mais ce qui s'est passé c'est quoi? Maar wat is er precies Salomon est gebeurd? devenu plus riche parce Salomo is nog qu'il a rijker établi la geworden, sagesse de omdat l'Éternel hij de qui wijsheid van God était une toegepast. richesse de plus na kati ya vie ya Daarom heeft het Salomo. nog meer rijkdom gebracht in zijn leven. Alléluia. Halleluja. Mais regarde cet homme. Maar kijk deze man, Et que non, qui était le plus riche? die de meest rijke was. Il ne fait pas nani objet ya ba richesse aza En nango. hij doet niet Pourquoi? of zijn Parce rijkdom. qu'ils avaient Waarom? les fruits. Want Ja, hij humilité. had de angst van God. Il n'y a aucune Uit place de geest voor angst van où God. tu vas entendre Er is David parler de ses nergens biens. waar jij David zou horen spreken over zijn Mais rijkdom. David parlait toujours Maar de David sprak l'Éternel. altijd Et de over ce que God, l'Éternel de fait. Heere, wat hij heeft gedaan voor zijn Pourquoi? leven. Waarom? Parce que David avait la Want crainte de David l'Éternel. had de fruit van C'est de pour angst cela van God David a gezien. zolo bana En psalm. daarom zegt David het psalmen. Et que non nanu na muna te Ik uta heb na nog bota nooit matina gezien sikoi. sinds mijn geboorte Ik tot ke oya heden banda dat kanzambe. hij die God Oya za na vreest. fruit ya Dat humilité. hij die de fruit van de Que nederigheid non heeft. atikala kokelela lipa. Ook maar heeft Moi David j'ai vécu cela. Ik David Na heb zamba nazalaki ata na un sou na poche ik te. weet dat ik geen cent op zak had. Un berger oyo abandaki Ik was een kobunda meme na balion. herberger en ik vocht met leeuwen. Mais ce Dieu là, Maar deze God de la poussière, van stof m'a ramassé, heeft hij mij m'a opgeraapt. lavé, Hij heeft mij et il m'a gereinigd en fait gewassen. soir parmi En hij les heeft plus mij grands de ce laten zitten tot de monde. allergrootste. Alléluia. Alléluia. C'est pour cela il dit, Daarom zegt je David, n'ai jamais ik vu. heb nooit gezien. Pour te dire que Om non, jou tu te verras zeggen pas, dat jamais. jij ook nooit zal Ce qui beleven. est passé, Wat is geweest? c'est ça ce qui va passer, et ce qui va passer là avec même ma Dat is génération. ook wat er Oye, geslaagd is possible, na yo. zal volgen. Oya banda kanzabe. Degene die C'est God lui qui vreest, a le fruit die d'humilité. de fruit van C'est lui qui vrees en compte sur nederigheid heeft l'Éternel. gehad en op hem Même rekent. ozina yo ezandeli Zelfs nini. jouw Ata rijkdom, pasi na yo hoe het ezandeli ook is, nini. hoe jouw Dieu a pijn ook un zal zijn, plan God merveilleux heeft een pour la vie. wonderbaarlijke plan voor jouw leven.
leven. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Mais il faut porter d'abord Maar je moet eerst les fruits de de fruit l'humilité. van nederigheid dragen. Alléluia. Halleluja. Laisse-moi te dire, Laat mij je zeggen. les fruits De d'humilité, fruit van c'est ça nederigheid. l'objet Dus principal dat is de la het eerste bénédiction object Nakati ya vie, die mon God kan brengen. Die Même lorsque brengen tu, voor jouw zegeningen. lorsque tu vas porter des victoires, Ook al draag je zo. tu ne vas pas te glorifier Maar als jij. parce que tu as la crainte de l'Éternel. Amen. Tu sais qui t'a donné cette victoire. C'est En pour cela. al overwin jij welke situatie ook. Je zal je altijd nederig opstellen. Want je hebt de angst van God. Alléluia. Amen. C'est pour cela que tu vois David. Daarom zie je David. Même lorsque les gens disent David a tué 10 Ook al 000. heeft hij 10 miljoen David a mandé qu'on vermoord. m'a pekate. David voelde zich niet groot. Il Hij dit, voelde c'est zich niet een man. l'Éternel Hij qui zei combat pour altijd: moi. het is God Alléluia. die vecht. Est-ce que vous comprenez ce que David était? Begrijpen jullie dit? Cet homme avait une pierre Deze man had qui ne stenen pouvait pas faillir, die, même na kacha vie na yo ya zako vivre. Oh. die niet eens konden opstaan tegen wat voor Boko situatie. yela image s'il vous plaît. Alléluia. Kan iemand Pas que water tu halen vois. alsjeblieft? Ah, merci beaucoup. Amen. Amen. Parce que c'est pas facile que ça le lokola biso Want het nzamba is niet zo. makkelijk. Alléluia. om hiervoor te staan. Amen, amen. Amen. Alors, mes bien-aimés, Dus mijn geliefden, lorsque Bible ezali kolobela biso, zoals de Bijbel zegt, eza tikoyo maintenant troisième chose, het derde gedeelte, et après d'être riche, nadat je je rijkdom hebt il y a des gens gewonnen, qui deviennent riches er zijn mensen et die qui meurent sans que bakoka kovivre na richesse na bango. en die komen er niet eens aan toe om van hun Mais rijkdom te quel est le plan genieten. de Dieu s'il dit que non, je veux que tu sois riche? Maar wat is het plan van God als hij zegt: ik wil dat je rijkdommen Alléluia. ontvangt? Troisième chose, c'est la vie. Het derde ding is het leven. C'est qu'on dit ici. Dat is wat de Bijbel Tu zegt. as la crainte de l'Éternel Je hebt vrees voor God. et que tu vis à craindre l'Éternel, Als jij leeft door et l'Éternel là te en donne les bevrezen richesses. van God jou die rijkdom geeft. Alléluia. Et lorsque Dieu te donne les En wanneer richesses, God jou die il faut rijkdom geeft, vivre avec les richesses. dan moet je ook C'est leven pour met cela die rijkdom. David il dit que non, la bénédiction de l'Éternel ne vient, il y a qu'un chacun à ta mon côté. Pourquoi? Als de rijkdom van God Parce que lorsque tu es béni par l'Éternel, leven, want je bent gezegend. je dis pas parce que obotolaki mutu biloko na ye après obandi kosala yango, ou bien mwana moko bapara na ye bakufi yo ozwi babien ya bapara na ye ekomi bozwi na yo, ça c'est du vol. Yeba ke no okozala na kimia te. Dat is gewoon Alléluia. zo. En jij Lorsque hebt bazoloba niet in rust zal kunnen que leven. non, la bénédiction de l'Éternel, Daarom zegt de il y a Bijbel: qu'un aucun rijkdom chagrin. van God C'est-à-dire que komt niet met, lorsque, nee, met zijn slechte gevolgen. lorsque Dieu te donne la Maar bénédiction wanneer God jou de rijkdom et geeft, qu'il est là pour assurer maintenant les is hij continuités, daar om ja, jouw bénédiction zekerheid te ja, stellen ja, dat jij vooral kunt Si je leven peux- van jouw zegeningen. tu ne peux pas avoir peur, Je kan niet angst hebben. tu ne peux pas être tourmenté la Je nuit, kan niet de hele tijd parce onrustig que celui qui est à Want côté de hij toi, is naast jou. c'est celui qui ne dort pas, qui ne sommeille ja, pas. en ook die niet Alors, zal tellement il est à côté de toi, in slaap kunnen vallen. et que yo okoki kolala pongi akina. En jij zal daardoor, omdat hij niet slaapt, Halleluja. niet kunnen slapen. C'est pour cela que nous voyons la Daarom zien wij bénédiction du monde, la Dat de bénédiction de zegeningen van de différence. wereld en de zegeningen van God Mais lorsqu'il te een donne groot cela, verschil hebben. il Want faut wanneer vivre. God jou zijn Parce que rijkdom le fruit geeft, zal jij l'humilité leven. Want de et vrijheid van porte la nederigheid vie na kati ya vie ya moto. brengt juist leven. Je vais encore aller plus loin. Ik zal nog wat verder gaan. Tofungoli na kati toujours ya chronique. We openen nog steeds in Tozalaki na 22 tokei na 23. We waren in 22, we gaan nu naar Pour 23. comprendre cet homme, parce que nous parlons de génération de Want we David. praten over de Toi, generatie tu es van une David. génération de David. Jij bent de generatie van David. Zwa maintenant biloko oyo ekosala ke no échanger vie na nga na yo cette année mpe bane oyo Jouw ezali leven koya. kunnen veranderen Amen. dit jaar, zowel als alle volgende jaren. Amen. Alléluia. 1 Chronique chapitre 1 23. Kronieken 23. Tangela ngai kaka 1. Parce Ik que lees ça va. 1 in de naam van Jezus Christus. Amen. De Levieten dienaars in de tempel van God. Mm. Toen David dit alles zei, was hij al erg oud. Chronique 23, 1. Mm. Dat was voor hem reden troonsafstand te doen ten gunste van zijn zoon Salomo. Ah, papa tanga siko na français. Boyoka sikoyo. J'ai lu au nom de Jésus. Amen. David
âgé et rassasié des jours, établit Salomon son fils roi sur Israël. David quoi? Nani a besoin d'établir des. Rassasié. À rassasier de quoi? Bonheur. Oh. Richesse. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Nous avons des secrets dans la Bible. Wij hebben geheimen in de Bijbel. Pour comprendre ce qui était David. Om te begrijpen C'est pas wie pour David rien was. Dieu lui dit l'homme selon mon cœur. Het was niet voor niks dat Parce God que zei, cet man homme naar savait mijn comment hart. vivre avec Want Dieu. deze man wist hoe te leven met God. Bible le dit, De hein? Bijbel zegt, David âgé David et rassasié de ses jours. had genoeg van Oyo zijn sotonda bashuru na yo. rijkdom. Heb jij Oh, al zo genoeg van banga. rijkdom of was jij bang? Ozobanga na Was je kukufa bang nani? dat je morgen zou Ah, sterven? vraiment, bana nanu bakomi kutata na mabala te. Ze zijn nog niet getrouwd. Ozobanga Of ben je bang? magasin kutu na funguli na Congo nanu kute bantu ko fonctionner te. Nana koko En die kufasi is nog niet te. eens gaan lopen. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, David tellement était David, humble. die was zo Il avait nederig les naar fruits God. d'humilité. En hij had zo Cet homme qui avait les fruits d'humilité, in God. il avait les richesses, la crainte de l'éternel, et lui-même était rassasié de ses jours. Nederigheid die hij had C'est-à-dire, naar God toe. n'alia Ik pas heb centime gevraagd na om God ngai, genoeg te tire hebben van zijn dernier rijkdom. centime, na Hij lembi had même na gewoon troonafstand willen doen. Alléluia. Halleluja. C'est comme Zacharie. Het is net als Alors, Zacharie. die père, Hij zegt, nalingi Vader, mokili oyo ik hou van God. mulimu nanga po Dus nou kunt u ekolani mijn geest parce hebben. que namoni koya ya Yesu Want ik Masihi. heb gezien dat Jezus C'est-à-dire kwam. moto atondi Dus mokili. iemand is gewoon, heeft gewoon Pour c'est ça genoeg. ce que j'ai Hij is dit. gewoon verzadigd. Les fruits de l'esprit, De geest van Donne de la fruit vie. van de geest Et c'est- geeft leven. la vie wana eza le En dat longue vie. leven is een Que eeuwige personne ne peut leven arracher si ce die n'est que Dieu niemand van dit jou kan que afnemen maintenant les behalve jours que la wanneer personne n'a God pas zegt salini dat de dagen die ik jou heb gegeven op aarde zijn voltooid. Pourquoi? Waarom? Parce que tu as nakati ba Want fruit je ya leeft in bunzambe. de fruit. Eloko ebomaka biso c'est quoi? En wat ons doet Nous sterven sommes is, tellement orgueilleux, wij zijn zo plus que hoogmoedig, Nzambe nog yiro. meer dan God hemzelf. Alléluia. Halleluja. Parce que orgueil, Want un homme de hoogmoedigheid, Dieu qui passe devant les een hommes man van God die pour dire que non, na biki sa ki sert mo ko ya zala ki na ik kaser. heb die zuster Qui es deze tu? van kanker. Pour Wie que ben yo jij kende ko biki sa om mo te ka zala kaser. zeggen of dat jij überhaupt iemand van kanker kan genezen? Wie Mais ben jij? lorsque David Maar abandonne toen ko combattre na David Goliath, die vechtte met Goliath, il disait, zei hij Le Dieu qui m'a altijd, donné de la victoire, God die mij de glorie heeft il va me donner gegeven, encore. die gaat mij nogmaals Lorsque glorie tu vas geven. demander David, En wanneer jij David gaat comment vragen, yo bomaki hoe Goliath? heb jij Goliath Il neergehaald? akoye biso ce n'est pas moi, Hij zegt, dat was c'est niet l'Éternel ik, qui a dat was combattu God pour die moi. voor mij had gevochten. Lorsque même moi na ya En zoya, zelfs wanneer zij zo nalakisa kwam, bino humilité à en ik cet zal jou homme. laten zien wat Soki nederigheid van continue na deze kati ya man Bible, is. Als jij doorgaat in de Bijbel, lorsque tu vas voir na Kan ye jij te boye zien? l'histoire wana, ik weet niet of je na het kati ya verhaal 2 Samuel, kent, maar in 2 tu vas Samuel trouver l'histoire Ga jij het lorsque verhaal vinden Absalom wanneer allait Salomo pour attaquer David. David komt aanvallen. Mwana propre ya Zijn boti, eigen kind die Papi. David heeft grootgebracht, babimisi ye na kati ya oprale, die komt David aanvallen. Zijn et que eigen non vader. alingi akwazwa place ya papa. En om te zeggen dat hij de plek David van zijn abimi. vader wil innemen. Et lorsque David komt abimi, naar voren. David Ah, komt j'aime naar cet buiten. homme, j'aime cet Oh, ik homme. hou van deze rol. Alléluia. Lorsque David abimi, En toen David Bible ezola bana biso zegt akomi de na nzela, Bijbel, hij komt op het midden van de weg akuti motu moko, en hij ontmoet iemand. azalaki awuti na libote ya Saul. Die komt van het familiegeneratie van Abandi Saul. komodire David. En die begint David aan te vallen. Abandi koloba, En hij begint te aussi, zeggen, oh lekker voor Oye, je. soyez là, yo. Want jouw C'est peut-être toekomst des choses, oye, is c'est misschien là. al die dingen die jij parce qu'il y a un problème oye la yo. Want er is een probleem. Batu baloba na yo ozwi. Is er wel eens een probleem? Oyo geweest semaki yango wana nde dat osali anderen nini? zeggen tegen jou, Ebuki. lekker voor jou. Want Yo, het is wat jij mérité. hebt verdiend. Makila ya bato nyonso oyo Wat bomaki. jij hebt verdiend. Yango Nzambe Alles afutisi yo zegt wat yango. je anderen hebt gedaan. Bible Daarom solo. gaat God jou nu verstraffen. Bible Maar de Bijbel ezoloba zegt, eke no abanda kobwakela ye meme na mabele. die man die ging zelfs En roi afpakken d'Israël. en de koning van Israël Eke ki est entouré même de toute en armée. hij was zelfs met zijn hele leger omringd. Bible De elobi Bijbel zegt, eke moko na bakarde na er ya is lobi. zelfs één
een van zijn Pourquoi leger c'est en zijn impuissant wakers que zijn. Kotika Hoe a kan comment mon zo'n Seigneur? klein nederig Pesa kaka orde. mijn koning komen aanvallen? Pesa Geef kaka mij gewoon orde. een orde. Tokata En yemu. wij gaan die man zijn hoofd omhakken. Alléluia. Pour voir Alléluia. celui Om qui maar avait gewoon te les laten fruits zien d'humilité. hoe nederig David was David had die met man. God. En wat zei David tegen Alors die man? laisse-le maudire. Laat die man mij maar uitschelden Peut-être en wat jij niet kent. oyo ozalaki même pas capable ya kolia na kati ya Égypte. In Egypte. Mais moi je t'ai donné cela. Ik heb jou die gegeven. Pourquoi? Want Pour te humilier. jou Mais bien aimé, leren om nederig te maken. il n'y a pas la gloire sans humiliation na vie ya mwana na Nzambe. Zonder nederigheid. Okoki kosala likambo moko Je olobi kan iets doen en Nzambe. zeggen, oh God. omituni olobi ngai Je yo vraagt soki jezelf, ntango nazalaki toen ik was, me makambo ya boye nako kopermetre dan yango had na ik vie na zulke ngai. dingen niet toegestaan in mijn Dieu leven. veut que maintenant tu sois Maar humilié. God wil daarom dat jij Alléluia. vernederd wordt. Alobi na verset 2. Vernederd wordt. Alobi, souviens-toi de tous les chemins que Hij zegt, herinner je l'Éternel ton Dieu t'a fait. al wat God heeft gedaan voor C'est Dieu jou. qui a fait les chemins là. Dus het is God die het heeft Amen. toegelaten. C'est-à-dire que lorsque tu es en train de passer, Dus wanneer jij door een bepaalde situatie tu gaat, passes dans les moments als difficiles. jij bijvoorbeeld door iets Il y a les épreuves, les amis, quand il y a en na er zijn yo. bepaalde dingen C'est die Dieu in jouw qui te fait leven passer komen. dans ces Dat is épreuves. meestal omdat God jou er Pourquoi? doorheen wilt Pour houden. te faire Om jou entrer dans son école tot zijn school van d'humilité. nederigheid te laten Parce que slagen. David était humilié. Want David was nederig. Même na zamba azalaki inutile. Zelfs Na in de ndako bossen was na hij ndako na bango azalaki onnozel. inutile. En in zijn eigen Ye huis place na ye, was hij ook même ntango bazotinda bamisusu na en basoda, zelfs toen anderen gingen vechten ye met aza na ye soldaten, inutile. was hij gewoon niet bruikbaar. Alléluia. Alléluia. Mais ce que non, Maar- Esaïe abosanaki. Wat Isaiah was Oyo vergeten, azalaki papa ya de David. vader van Et David, que Dieu est en train is de dat faire une plan. God een plan had voor David. Alléluia. Halleluja. Même na kati ya zamba, Zelfs in het bos Dieu fait les plans. doet God. Mais tu ne peux pas aller dans les terres Je kan promises, niet comme je le gaan dis tout naar het beloofde le temps, land, zoals ik had sans passer gezegd, d'abord par le désert. zonder door de woestijn. Parce que na désert, Want in de woestijn. le moment que David a passé, Het moment autour waar ya mwana David na ya doorheen Absalom, is gegaan met zijn zoon c'était le Salomo. moment d'humiliation ya Dat is David. de grootste vernedering Mwana voor na yo moko David. acha yo Dat zijn libanda. eigen zoon hem buiten doet staan. Mwana Van na zijn yo, eigen troon. la Bible Zijn dit eigen David zoon. a pleuré. David heeft Maar gehuild, alobi. zegt de Bijbel. Bobo Maar David melanga zei, mwana te. jullie moeten mijn zoon niet Soki ezalaki peut-être worden. ngai to bapresident Want na als biso ya ik het mikolo, was, of als wij het nu Bokende waren in ane, deze bokende kwa tijd, en het leveye. was ons nu zo door een president Nee, of een David koning alobi. aangedaan, waren wij Toen nu kan al dat niet. onthoofd. Maar David zei, we pakken onze spullen, we gaan de troon afdoen. Alléluia. Nako continuer dimanche prochain. Ik ga hiermee door volgende week. Je m'arrête là parce que nalingaki tokende kotina na Ik stop hier. de Samuel mais to continuer ngo dimanche prochain. Parce que l'heure est séquée déjà. De tijd is Le but de notre message het doel van het bericht. est que non, Is il faut yeba. je moet weten Et que non, dat les troisième pierre que tu de peux derde utiliser, steen die Makacha David vina yo. had en die jij kan La gebruiken in je deuxième leven. force, to 5 comme on a le bac que non, les pierres symbolisent les fondements. Les Zoals ik zei, de troisième stenen die David fondation had ya vie na tegen de yo. Goliath, Kozala dat un. waren de stenen Alléluia. die jou kunnen C'est helpen. pour En cela, de derde steen daarvan, parce que dat kozala is humble, eza pasi, nederigheid. En het Na is heel osekisa bino moeilijk om moke nederig te nazotala zijn. témoignage na En Olive ik TV. ga jullie een beetje Nasekaki vertellen. pasteur wana. Ik was een preek aan het kijken Alobi online. ah bandeko. En de Un jour, pastoor zei, een na dag, fanji zag ik. natali vraiment nalobi Ik nzambe denk, moko mpe yo mpe nakomprenaka yo te. soms begrijp ik u echt niet. Pourquoi? Waarom? soki nalobi na démon sort démon azokobeyinga bimi. Als ik tegen de demon zeg, demon verlaat. Mais mwana oyo naza na ye na ndako ya 3 Maar mois. het kind waar ik mee ben, die Na ook prier. 3 maanden oud is. natie ye meme na voiture Ik tobima heb na mijn ye kind po in ete de arrete auto gezet alalaka zodat hij pongi. zou Mais stoppen mwana met azali huilen en kokoka hij kolala zou te. slapen. Maar mijn kind wil niet Halleluja. slapen. Pourquoi? Halleluja. Waarom? Parce qu'il est en train d'entrer na kati
il y a université. God is hem aan het Halleluja. voorbereiden. Tu peux avoir tout le monde Van qui te donne nederigheid. courage. En je kan zien, Mais iedereen kan moi, jou mutu moko boye makkelijk koko benga afgeven. peut-être Maar que non, net zoals een klein akokozala ta mannetje puku liboso na yo. die net als C'est lui qui een va se meisje is moquer als de jou. Misschien je kleintje of Parce zo, que die Dieu zal jou juist veut que verdedigen. nous okomati Want na God Elina, wil dat na jij niet als niveau hem wana. zal zijn. Mais Nee, après cela, maar mes daarna, bien-aimés, mijn la geliefde, gloire du de monde glorie van est de à wereld limiter. Mais la gloire de l'Éternel, is godheid. Maar van la God vie. geeft het C'est pour leven. cela David a témoigné. En daarom getuigt David. David mourra rassasié de Hij ses jours. sterfde met verzadiging van zijn dagen. Parce que malgré ma betu na sala, Ondanks David alle azalaki parfait. slechtheid. Want David was echt niet perfect. Alléluia. Halleluja. David azalaki parfait. David was niet perfect. Mais na tout, Maar in il alles savait wist les hij 5 fondements qui wat zijn pouvaient 5 kokarde ye pembeni ya fundamenten waren Nzambe. om hem dicht bij Gods Ya liboso te kotonga vie na behouden. ye likolo ya Yesu. Het eerste was het bouwen van Ya jouw mi- leven op ya- God. ya mibale kocomprendre Het les tweede visions. is de visie begrijpen die Ce God qui voor est jou caché heeft. derrière Wat ce achter qui de m'arrive. situaties zitten die jou C'est pour cela il y a aankomen. d'autres situations. C'est Daarom que zijn yela ki sommige yonanga. omstandigheden die ons zouden toekomen, Oye yeli David. die David Tokoka zijn ko supportant overkomen, ngote. hadden wij het niet eens kunnen Mais David a aankunnen. supportant parce qu'il voyait derrière. Maar David heeft het aangekeurd omdat Maar best wel hij example weet moko. wie achter hem staat. Ik Papa geef na een bino, voorbeeld. yanda. Jullie vader thuis. Bato baye bazoluka Er moto komen moko fa koma mensen roi. en die persoon moet koning worden. Abimisi peut-être ba frère na En ye die nyonso vader alobi die ye laat te. zien van kijk, ik heb hier alle broeders en maar Quel hij est zegt, défi? die niet. Soki peut-être yo Wat een zolo zoko nederigheid. mo roi mbala moko sundoli na papa wana na ba frère En wana. vervolgens ben jij toch Parce que soki na komi awo eza die na koning grâce wordt na makasi en na dan bango te. doe je die vader terzijde. Mais ce n'est pas ça ce que David a Maar- fait. Alléluia. En dan laat je die Pourquoi? vader terzijde. En dat is niet wat David Parce heeft qu'il a gedaan. compris. Want Je hij heeft dépends pas ni à mon begrepen, père, hij ni de mes is frères. niet afhankelijk van zijn Mais je broeders dépends of de zijn vader, l'Éternel. maar hij is afhankelijk van God, omdat C'est pour hij cela is il dit gebouwd op God. que la Dan maladie zegt vient. hij, voor Je de lève ziek, mes yeux vers les ik montagnes. kijk en richt mijn ogen op God. Mon père, Mijn vader, okoko bwakanga. jij kan mij doen afstaan. Mon frère, Mijn broeder, okoko bwakanga. jij kan mij ook Mais doen celui que je afzetten. lève mes yeux, Maar aan wie ik ne mijn peut pas ogen richt, m'abandonner. die zal mij nooit een tijd soki na ye no affaire ya bana na nga, Als ik de lobi mijn okotonga nga na situatie van balabala. mijn kind toon, Mais en lui, hij de volgende dag lui, verzoekt doen staan en qui m'a overpraat donné bij les anderen. enfants, Maar il a hij des die plans mij pour ses enfants. kinderen heeft gegeven, Alléluia. hij zal mij Que Dieu nooit bénisse sa laten parole. vallen. Tobeteli Dat Yesu God zijn maboko. woord mogen Betela zegenen. Yesu maboko. Betela Yesu maboko makasi na poko na Yesu maboko. Amen, amen, amen. Teli kamba pambula. Tepeleni na kombo na Yesu Sta msi. op in de naam van Jezus. Tele ma place ozali. Sta op waar je bent. Tozobondela kaka mbala moko. We gaan meteen bidden. Hallelujah. Halleluja. Tombola loboko na ye mobali Verhef likolo. je hand omhoog. Heer, Répète après nga. Kolo Yesu. herhaal naar mij. Na ye liboso na yo. Ik kom voor u. Na ye lokola David. Ik kom als David. Nazali na posa kaka ya eloko moko. Ik heb enkel één ding nodig. Eke non zambe nakota na ekole ya En dat humilité na is yo. God voor mij door uw school van Nederland. nalingi ete orgueil nyonso eza na kati ya nzoto na nga Ieder hoogmoed in mij ekoka kokweyisama na nkombo na yesu mij masiya verlaat in de wonderbaarlijke naam van Jezus. po ete nayebi ete tobotamaka na Omdat ik weet dat orgueil wij geboren worden met hoogmoed. me yo nde moto En opesaka alleen biso u, o Heer, de humilité Vader God, kan ons nederigheid geven. yango nasengi nzambe Daarom vraag ik u ook. na ekolo oyo ozomema ngai ya God, humilité dat u mij door nederigheid heen eke nzambe natalela nde yo dat ik enkel naar u zal kijken. nayoka nde oyo bato baza Dat ik koloba niet te zal luisteren naar wat anderen na mensen nkombo na zeggen. yesu In de naam masiya van Jezus banda Christus. kobondela maintenant belela molimo na nzambe apesa yo l'esprit d'humilité parce que celui qui est capable de te faire humble banda kobondela maintenant bondela na nkombo na yesu masiya éternel notre dieu toye molimo na nzambe liboso na yo. Nous te demandons maintenant, cher Saint-Esprit de Dieu, okitisa molimo ya engani humilité kati na bomoi na ngai. Seigneur Jésus, tu aimes pas des orgueilleux. Longola orgueil, quel que soit ce que je peux faire, Père. Mais toi, tu es capable, mon Dieu, mon roi. Yamwana David alobi, qui est l'homme pour que tu te souviennes de lui. Je te prie, Père, que je sois humble. Quel que soit tout ce que tu peux me donner, quelle que soit la grandeur que tu peux m'amener,
Mais Seigneur, j'aimerais rester toujours dans ton pied. Parce que c'est dans tes pieds éternels que moi j'ai la vie. Na kombo na Yesu Masi, nazali kosenga pe, que ton esprit souffle maintenant, na vie ya chacun de nous. Na lingete buba fruit, ya enani humilité, et bande ko se manifester, na vie ya mon frère, na vie ya ma sœur, na vie ya bana na biso. Oh, que l'aime, Seigneur, l'impossible comme possible pour Nabango. Na kombo na Yesu Masi, oh, kamana shika baba santa. Chika que nous souffle yo maintenant. Souffle maintenant. Que ton esprit, il y a humilité, Seigneur, et quitta. Na kacha vie à mon frère, na vie à ma sœur. Lorsque batuba komona ye, baloba ya solo, oh ya bukana, mais ya bukana na makolo na Yesu Masi. Les choses ba yeba ki to banda ki ko répondre. Les choses ba yeba ki to banda ki ko lobanzambe. To banda komona ngolo ko na ndeke David banda komona. Que celui qui est avec moi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Merci, cher Saint-Esprit. Merci pour les fruits. Touche chacun de nous maintenant. Na kombo na Yesu. Oh, kamana shika baba. Merci, merci pour ta présence. Na kombo na Yesu. Maintenant, Père, bénis l'offrande que nous allons te donner. Et que chaque main qui va contribuer, ils allons bénir par le nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Et que oui, pas au simba musolo oi. Tika o pesa ensemble l'intelligence et sagesse pour que cela puisse porter des fruits pour l'avancement de ton œuvre. Na kombo na Yesu. De ton bonheur. Tout le même Seigneur, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Alors, tous au pays, ça m'offrande dans la vie sur la lombango nyonso. Danke very, danke very. Merci beaucoup, Yaya. Amen. Tous au mekaka toujours. Je ne fourne qu'il gaat. Quand il dit un mot, la chose s'accomplit. Il appelle à l'existence.